Verstond hij bij de Perroen op de Vriethof. Deze Perroen is hij gekomen in 1955, maar er staat op de plek waar al in 1292 de allereerste Perroen van Maastricht stond. En de Perroen is eigenlijk het machtssymbool van de prins-bisschop van Luik. En de Zuidse Perroen ook stond in alle plaatsen waar de prins-bisschop van Luik zijn gezag was uitoefenen. Wie in Tongeren en Bilze en natuurlijk in Luik zelf op de Merit. En de naam Perroen verwijst eigenlijk naar de trappen of de trei waar de Perroen zelf op staat. Oorspronkelijk waren er 3 trappen. In Maastricht zien dat is een stuk of 6, maar dat hoort eigenlijk niet. Het hoort er eigenlijk 3 te zien. Aanvankelijk is het waarschijnlijk een soort schavot geweest met een schandpaal. En later stond er op die schandpaal het embleem van de prins-bisschop van Luik, namelijk een pijnappel met daarbovenop een kruis. De pijnappel betekent eigenlijk het wereldlijk gezag. Het zijn eigenlijk de elementen van de pijnappel, de schubben die samen de vorm van de pijnappel maken. Juist wie de burgers ook samen de maatschappij vormen. En daarbovenop daar staat het gezag van de geestelijke leider, de bisschop. Dat is het kruis. Samen vormen ze dan de prins-bisschop, het gezag van de prins-bisschop van Luik. De Perroen die hij vroeger heeft gestaan, die is in de tijd van de Franse revolutie is die weggehaald. In diezelfde periode had ze ook in Luik een enorme heftige revolutie. Dat is juist extra, dat is ergens een revolutie begint, wordt dat gelijk overgenomen. En toen de Fransen Maastricht hebben veroverd in 1795, is de Perroen afgebroken en hebben zij de vrijheidsboom van het Frans gezag op dezelfde plek geplant. En een klein restant van de Perroen is bewaard gebleven en dat ligt nu in het Bonnefantenmuseum. Dus we hebben de oorspronkelijke Perroen wel nog, alleen we kunnen hem niet meer zien.